Nu, onze Richenel Ansano zal u ook toespreken. En voornamelijk is over de doorwerking, psychologisch voornamelijk. Maar ja, je kan zelf even aanstippen. Richenel Ansano. Het is misschien goed om af te sluiten naar die harde feiten en weergave van rapporten, etc. met een reflectie. En meestal als we het hebben over doorwerking van het slavernijverleden in het heden, gaat het over collectieve trauma die van ene generatie op andere generaties wordt doorgegeven. Deze overlevering gebeurt onder andere door socialisatie via voorbeelden van trauma-gerelateerd gedrag of in het instand houden van sociaal geheugen van traumatische gebeurtenissen die worden doorverteld in anekdotes, in verhalen, etc. Ook reacties op traumagedrag of op een dominante optreden voeden een traumasyndroom, zoals bijvoorbeeld een defensieve reactie op autoritair gezag of juist continu agressief reageren op autoriteit of tegen iemand die anders als zwak wordt ervaren. Maar trauma wordt ook door geërfde institutionele kaders en sociale verhoudingen in stand gehouden. Voor sommigen is het zelfs veel zorgwekkender te leren dat trauma of die van het slavernijverleden komt of van een recentere oorlog in Afghanistan of van de Holocaust van de Tweede Wereldoorlog ook biologisch kan worden ingeprent in onze lichamen via de zogenaamde epigenetica, waarbij ervaringen en omgeving de functie van genen kan veranderen. De nieuwe functie wordt dan biologisch geërfd door onze kinderen en kleinkinderen. In de laatste 10 jaar is dit meer bekend geworden en die kennis wordt ook meer serieus genomen in discussies, onder andere door psychologen, sociaal werkers, academici. Het was goed te zien hoe sociaal werkers bijvoorbeeld in het symposium Nota Wega, dat betekent dat is geen kinderspel, hun eigen trauma aan de kaak stelden, zodat zij hun cliënten beter konden helpen. Dit was 2 jaar geleden. Of kinderen die van Ritalin af kunnen nadat hun onderwijzers en ouders begrepen dat hun motorieke intelligentie even acceptabel en belangrijk was als de rationele intelligentie en evenzeer leidde tot degelijke cognitieve ontwikkeling. We zijn nog niet zo ver met beleidsmakers, werkplekmanagers, entrepreneurs, projectontwikkelaars of zelfs onze scholen. Maar de acceptatie van slavernijtrauma als feit maakt ons misschien ook blind voor andere vormen en gebieden van doorwerking van het slavernijverleden. Zoals geërfde institutionele discriminatie in alle delen van het Koninkrijk of hedendaagse vooroordelen en attitudes die terug te vinden zijn in archieven in Den Haag of Willemstad. Een voorbeeld hiervan zijn debatten van de 18e eeuw die nog voortleven. Bijvoorbeeld discussies over kinderlijke eigenschappen van Curaçaoënaars. Deze krijg je niet meer in academische publicaties zoals de West-Indische Gids, die dit nog medio 20e eeuw voortplanten, waar de redacteur nog dacht dat de Afro-Curaçaoënaren en de Afro-Surinamers kind waren. Maar je krijgt ze wel verspreid over verschillende documentaires of op social media posts die honderden vind ik leuk vinkjes en racistisch commentaar krijgen. Het is belangrijk dus doorwerking niet alleen te binden aan intergenerationele trauma, maar ook om zicht te krijgen voor geërfde institutionele discriminatie en discriminerende of zelfvernederende attitudes ook. En discriminatie bestaat niet alleen lokaal onder Afro-Curaçaoënaars, nazaten van de tot slaafgemaakten. Het bestaat ook tussen Afro-Curaçaoënaars en Nederlanders hier en in de rest van het Koninkrijk, waar witte huidskleur, jammer genoeg, nog steeds in verschillende kringen privilege betekent. In het rapport van de dialooggroep op Curaçao staat, zoals de heer Basilio al heeft vermeld, 10 soorten impact die tot vandaag doorwerken. En aanbevelingen om
om met die impact om te gaan. De huidige accent op het psychologische is misschien te begrijpen als een gevolg van onder andere meer internationale erkenning van intergenerationele trauma. Maar ook omdat dit misschien toch in zekere zin ons aan deze kant van onze comfortzones laat blijven. Een psychologische aandoening kan immers makkelijk worden gezien als een collectief probleem dat op individuele basis kan worden opgelost of via enkele programmatische sociale interventies. Het neemt ook niet in acht de erfenis van attitudes van dominantie en alle andere complexe gedrags- en denkpatronen in onze gemeenschappen in het Koninkrijk die voortvloeien uit het slavernijverleden. Meestal is er een combinatie van benaderingen nodig. Het rapport van de dialooggroep draagt 11 aanbevelingen aan die allemaal in het kader zijn van de doorwerking van slavernij in de gemeenschap. Ik hoef daar niet in op te gaan. Het zijn wel doordachte punten die uit de discussies naar voren kwamen. Maar wat ik zou toevoegen is het punt van zichtbaarheid van de partners in deze erfenis. Misschien kan dit worden gezien als een ondersteuning van de aanbevelingen van het rapport. Er zijn namelijk al enkele goede, constructieve en decoloniale samenwerkingsrelaties binnen het Koninkrijk die ik zelf meemaak, bijvoorbeeld in de implementatie van het verdrag over het behoud van immaterieel erfgoed. En ook bij de rapportage over deze implementatie. In het verleden heb ik dit soort samenwerking ook in culturele uitwisselingsprogramma's gezien en in specifieke onderzoeksprojecten. Toch blijft er een overheersende dynamiek in veel andere projecten en sectoren die van Nederland, dus een imago van Nederland als groot land met betere, meer valide kennis, betere financiële middelen, beter perspectief en beter te weten wat goed is voor de eilanden. Dit is een attitude die van beide kanten van de oceaan wordt gevoed. Een voorbeeld van hoe dit kan werken is bij ontwikkelingsondersteuning, waarbij in het verleden grote sommen geld werden gestopt in regenwater zo snel mogelijk naar zee te sluizen via zeer efficiënte afwateringssystemen. Dit soort kennis is natuurlijk heel belangrijk voor Nederland en werd door onze deskundigen ook geleerd in Delft. Maar voor een klein eiland die niet onder de zeespiegel zit en wiens grondwaterpeil drastisch is gaan dalen door industrialisatie, was het belangrijk om de traditionele, niet-professionele kennis van waterhuishouding, is heel belangrijk. Kennis die het grondwater op niveau wist te houden door het regenwater in te dammen of die voor gebruik op te vangen in regenbakken. Zichtbaarheid betekent onder andere bewust zijn van het feit dat lokale, niet-gouvernementele organisaties al decennia lang bezig zijn met duurzame ontwikkeling, veel eerder dus dan de duurzame ontwikkelingsdoelen van de Verenigde Naties. Op de eilanden zelf bestaat er een geheugenverlies over haar eigen prestaties op dit gebied en soms onwetendheid over huidige initiatieven. Dit krijgt een multiplier effect in de relatie tot uitzendkrachten, projectpartners, financieringsinstituten die de eilanden niet kennen of die een kant-en-klare kader hebben voor hun participatie in programma's, projecten en trajecten. Ook bestaande overheidsactiviteiten binnen het Koninkrijk zijn soms niet zichtbaar. In sommige gevallen wordt onzichtbaarheid in de hand gewerkt door denk- en beleidskaders, beleidsvoornemens en expertise. Een binnen het Koninkrijk moeizaam geconstrueerde structurele aanpassingsprogramma bijvoorbeeld in de jaren 90 heeft geleid tot beslissingen op Curaçao waar buurtopbouwwerk, cultureel opbouwwerk, taalonderzoek, cultureel onderzoek, muziekonderricht werden gestopt. Expertise in ontwikkelingsfinanciering en sociale projectmanagement werden ook drastisch teruggebracht. 2 decennia later vermelden verschillende rapporten zaken zoals fragmentatie in het sociaal veld en in onderzoeksactiviteiten en onderzoeksinformatie, gebrekkige expertise in financieringskringen, met conclusies dat deze sectoren en velden expertise, financiële ondersteuning en structurele aanpassingen nodig hebben. Hierbij wordt niet alleen het geheugen van hoe het was
weggegooid. Maar ook het feit dat velen die toen geëngageerd bezig waren nog leven en hun kennis kunnen delen voor deze nieuwe trajecten. Mensen die weten wat toen goed functioneerde en waarom, wat slecht ging en waarom, wat werd verworpen en waarom, wat meer tijd nodig had om de werkzaamheid ervan te tonen. Maar we moeten ook waken voor hoe het idee van doorwerking van kolonialisme en slavernij te pas en te onpas wordt gebruikt. Soms houdt het juist vooroordelen en verkeerde informatie in stand. Een concreet voorbeeld komt uit het rapport van het Sociaal en Cultureel Planbureau die in 2015 een statusrapportage deden over Bonaire, Saba en Sint-Eustatius als nieuwe bijzondere gemeente. Ik citeer. Bonaire is in het begin van de 17e eeuw samen met Curaçao en Aruba door Nederland van de Spanjaarden overgenomen, omdat de Spanjaarden er weinig vruchten van dachten te kunnen plukken. Volgens Kloosterboer zouden erfenissen uit het verleden nog steeds doorwerken in het dagelijks leven op de eilanden en genoemd worden de gevoeligheid van eilandsbewoners ten opzichte van vroegere overheersers, het lage zelfbeeld van de bewoners en de promiscue houding van mannen in de procreatie en hun terughoudende rol in het gezinsleven. Deze culturele aspecten hebben volgens de UNESCO vooral gevolgen voor het opgroeien en het opvoeden van kinderen en datgene wat van generatie op generatie wordt doorgegeven. Einde citaat. In een andere context met meer tijd zou ik kunnen praten over het feit dat het idee dat Spanjaarden dachten weinig vruchten van de eilanden te kunnen plukken een mythe is die begin de 20e eeuw werd uitgevonden door beleidsmakers en entrepreneurs. En dat het geen goed voorbeeld is om dit in een onderzoeksrapport en ambtelijke publicaties terug te vinden als feit. Meer relevant voor ons gesprek is misschien dat de genoemde erfenissen stereotypen zijn die op ongeveer 19.000 inwoners, waarvan 10.000 mannen, werden geplakt. Het wordt nog erger als de auteurs het hebben over dat dit door de UNESCO is geconstateerd. Dit geeft een heel rare smaak aan het rapport. Het rapport dat de auteurs aanhalen is namelijk niet van de UNESCO, maar een UNICEF-rapport dat specifiek gaat over kinderrechten in de 3 openbare lichamen. Hun bevindingen zijn over een deel van de bevolking waar kinderrechten geschonden worden en vormen dus geen uitspraak over culturele verworvenheden. Ik noem de openbare lichamen ook omdat de perceptie van fragmentatie die bestaat bij onderzoekers, beleidsmakers, experts, ook door dezelfde onderzoekers, beleidsmakers en experts kan worden voortgezet. En continu ook wordt voortgezet als we niet kritisch naar onze eigen inzet kijken. De fragmentatie, frustratie en gebrek aan communicatie kan hierdoor makkelijk doorgaan. Ook in benaderingen die de eilanden als aparte werelden zien. Het rapport van het Sociaal en Cultureel Planbureau heeft tenminste mijn leven als facilitator voor het verdrag van immaterieel erfgoed niet alleen op Bonaire, maar ook op Curaçao en Aruba interessanter gemaakt door de deelnemers aan trainingen die dit naar voren brachten. Hun vraag was altijd of ik echt wel geloofde in implementatie binnen het Koninkrijk als dit soort vooroordelen nog in officiële publicaties en onderzoeken naar voren kwamen. Gelukkig heeft in de praktijk de samenwerking met het Kennisinstituut Erfgoed Nederland, de UNESCO-commissie en de OCOA gewezen hoe het kan. Kritisch en zelfkritisch samenwerken, continu afstemmen en bereid zijn elkaar beter te leren kennen. Dat brengt mij samenvattend op hoe verder. Het lijkt belangrijk om bepaalde uitgangspunten die in het verleden dialoog hebben bevorderd te benadrukken. 1. Dat negatieve doorwerken niet op zichzelf staat, maar wordt soms gevoed door onder andere concrete beleidsbeslissingen, niet kritische denkkaders, niet goed doordachte acties en sociale programma's. Dat good practices in het Koninkrijk soms onder de radar blijven. Dat de eilanden middelen en capaciteiten hebben die niet worden erkend, doordat de denk- en actiekaders die we allemaal gebruiken niet geënt zijn op de gemeenschappen. Meestal denken we dat de professional zijn of haar kaders gaat aanpassen aan de gemeenschap
in plaats van eerst de bestaande kaders van de gemeenschap te leren kennen en begrijpen. En als laatste dat zelfraadzaamheid en duurzaamheid ook begrippen zijn in de gemeenschap. Dank u. Dank u, Richard Ansano. Hartelijk dank.